In 2008 is het zover naar verwachting. Dan zal mevrouw van der Leyen-Nassau haar zoon naar voren gaan schuiven. Vroeger was het zo in Nederland dat allerlei groepen de straat op gingen om te protesteren tegen hun familie en hun systeem en regime. En tegenwoordig is dat kinderlijk en simpel en onmogelijk. Sinds 2000 bestaat in Nederland de Republikeinse Moderne Partij. En het zou van volwassenheid getuigen wanneer burgers die het niet eens zijn met het oude koninkrijk of überhaupt met dat systeem, dat die gewoon simpelweg lid zouden worden van de Republikeinse Moderne Partij of de RP zouden doneren, zodat wij via de Tweede Kamer en zeker in de Tweede Kamer een referendum kunnen organiseren over de staatsvorm die Nederland uiteindelijk wil hebben. En laat u nou niet misleiden door al die opiniepeilingen waarin 80% van de Nederlanders zich uitspreekt voor de monarchie. Want dat is allemaal lariekoek, mensen weten vaak niet wat ze moeten antwoorden onder dwang van de omstandigheden en omdat het niet anoniem gaat, geef je maar gauw op monarchie. Neemt maar van ons aan dat een ruime meerderheid de Republiek Nederland zou willen. En we gaan er dan ook vanuit dat we in een referendum een ruime meerderheid voor behalen. En daarmee zit de eerste president in de residentie. Want geen enkele bestaande partij durft dat zomaar te negeren of daar tegen in te gaan. Stemt u voor de Republiek, steun ons, doneer de RNP. Of word lid.